Oké, in 3, 2, 1. I know, you see. Oké, Joel, you ready? Yes sir. 3, 2, 1. Hallo. Welkom terug, of welkom bij Dit is geen podcast. Maar dit is helemaal geen Dit podcast. is helemaal geen podcast. De podcast die geen podcast is. Precies. Ik ben Ozaya, ik wou zeggen ik ben Joel. Ik ben Ozaya. Nee, ik ben Joel. En vandaag hebben we een gast bij ons, maar hij is achter ons bezig. De heer Quensley. Hoi Quentin. Hij is zo druk bezig, hij heeft niet eens door het op de grond. Ondertussen gaat het ook koken. Oh. Hoe is het? Ja, welkom. prima. Daar zijn wij vandaag, Q. Ja, Nee. leuk. Leuk dat je me uitnodigen, man. 100%. Jezus, veel te laat, joh. Lekker Antilliaan, joh. We zijn een uur of 5 te laat. Nee. Ja, dat kan niet, hè? Sorry. Nee. Wat komen jullie doen? Wij komen podcast. Wij komen met Kom, je moet koken, man. Je moet koken. Ik je heb moet vandaag koken. ook, Ik moet koken. Deze Vandaag bij. is het Ramadan en we moeten snel koken. We hebben helemaal geen tijd om te chillen en wat dan ook. We moeten koken, we moeten snijden, we moeten voorbereiden. Nee, vandaag hebben we Ramadan. En de jongens komen dan straks even langs met z'n allen. Ja, ja. Dan gaan we gewoon lekker koken, lekker eten. En je kent het wel, toch Ramadan? Ja. Maar jij doet mee toch, met de Ramadan? Ja, ik dacht, ik doe gewoon gezellig mee. Ik dacht, ik doe 1 keer mee om te kijken hoe het is. Maar ik moet zeggen... Maar dit is, zwaar. dit is toch niet de eerste keer dat je meedoet? Je hebt het altijd meegedaan. Ja, maar toen speelde ik. Vals. Oh. Oh jee. Ja. Ja, dus dan denk je, weet je, doe even lekker normaal. Maar is het zwaar? Is het heftig? Als je ermee bent opgegroeid, is het heel normaal, denk ik. Ja, ja. Gewoon, Maar je doet het toch jaarlijks. Jaarlijks even een maandje vasten. ja, het is jezus, Ik heb er man. wel respect voor, moet ik zeggen. Heb jij het ooit gedaan? Ik heb nog nooit gevast, maar mij lijkt ook wel echt... Ik zou het wel een keer willen doen. Ja? Maar niet vanuit religie geloof, maar ook omdat het volgens mij ook wel echt goed is voor je lichaam om gewoon te vasten inderdaad. Dat zeggen ze. Dat je ook Maar wel echt is dat echt afvalt. zo? Volgens mij is dat toch wel zo? Maar ik kreeg steken in mijn buik en ik weet niet of het normaal is om steken in je buik te krijgen. Oh, dat, Ja, zei, maar dat was oké, de ik denk vorige dat keer dat wel, inderdaad. ik denk dat dat meer is omdat het jouw lichaam het niet gewend is of zo. Weet je wel, want als je er inderdaad vanaf, ja ik weet niet vanaf geboorte, als je zeg maar 1 bent, dat je een maand geen borstvoeding krijgt of zo. Ja, dat is ik ook denk zo. niet dat dat is goed werkt. Nee, je hebt gelijk. Maar ik denk dat als je er als kind af aan al mee opgegroeid bent, dat het echt wel in je systeem zit of zo. Ja, dat, Ja. dat weet ik wel zeker. Dat weet ik echt 100%. Ja, voor ons is het natuurlijk heel lastig om daar in 1 keer aan mee te doen. Het is bijna niet te doen. Mhm. Maar we gaan het gewoon proberen. Dus vanavond misschien lekker naar Moskee en dan Ja, ja. gaan we even Je doet kijken. echt de whole jazz. Ja, ik ga gewoon de hele pakket. hele pakket. Ik heb zelf een gilet bij me. Serieus? Ja, ik wou hem bijna aandoen, maar ik dacht, ik hou hem nog even lekker schoon. Maar je doet echt puur om gewoon de anderen te supporten, want je bent niet zelf ook gelovig? Nee, nee. Mijn broertje wel trouwens, die is wel bekeerd. Ja, ja. Maar ik nog niet. Ja, gooi die pannen maar los. Ik zeg altijd inshallah op een dag, Oké. maar we zullen het zien. Ik wil niks gehaastig Nee. doen. We laten het gewoon lekker flowen en dan kijken wat Ja, er ja. wordt, toch? Nou, zeker. Maar Ja. goed, Q, je bent aan het koken. Wie ben jij eigenlijk? Ja, nou, mijn naam is Quensley Koster. Ik kom eigenlijk uit Utrecht. En ik woon nu al een tijdje in Roermond. Hartstikke leuk. Hoe lang? Leuk, ik woon nu al 8 jaar in Roermond. Wist je dat ik niet wist dat jij uit Utrecht kwam? Niet? Nee, dat wist ik niet. Oh Hoor je dat shit! nu pas of jij? Ik wist dat serieus niet. Nou, jongens, ik heb zelfs in Lochem gewoond. In Lochem. Waar is Lochem. Lochem? Wat is dat voor gat? Ja, Dat is Gelderland. Gelderland. Kennen jullie Gelderland? Ik Gelderland. ken Ja, zeker ken ik. Nee, Ja, Gelderland, Zutphen, Deventer. Dus ik heb daar gewoond tussen echt alle boeren. Ja, ja. Ik was gewoon een boerenkieuw. Een boer Dat is echt geen grap, ja. Laat gewoon champagne. Ja, je laat even een rustige show. Dit gaan we dus niet vallen. weggooien, dan gooien we het zo, blep. Blep. Dus ja, in Lochem gewoond, in een boerendorp. Ja. Boerendorp. En dan zeiden ze, kom eens lekker bronskiepen. Wil jij weer lekker een bronskiepen? Jong, Dat er doe ik is de een hele liedje, dag. dat gaat En er is nu helemaal een vast. liedje, ja! Ja, Ken je die, dat niet van Boer Harm? Jawel. die moet je Bronski. die onderzetten. Ja, dat is leuk. Bromski. Bronskiepen. Goed. Ja, superleuk. Maar En nu ben ik in Roermond wat heeft beland. je naar Remond gehaald? Ja, maar wat zegt opeens, hey, weet je wat, laten we opeens gewoon... Waarom ben je naar dit Liefde. verhuizen? Moet je wel allemaal hartjes zetten. Liefde. Ben je voor de love hier Voor de naartoe love, ja. Ze zeggen ja, liefde maakt blind. Ik was inderdaad blind. Ik had mijn bril niet bij me tot ik hem op had. Ik dacht, oh shit, wat ben ik beland?
En toen was je opeens in de Roermond. Ja, toen dacht ik, oh shit, nee. Maar Was het echt de liefde? het was een mooie liefde. Zeker. Is dat nog steeds liefde? Nee, het is nu mijn ex. Oh. Maar Ik heb nu, je hebt wel besloten in Roermond te blijven. Ja, dat wel, dat Kan wel. ons niet missen. Weet je, het is, Roermond is echt een top dorp, stad. Dit is een stad. Ik zou beter zeggen ik stad, anders heb ik straks Maar als je ruzie. vergelijkt met Utrecht, dan is dit toch wel een tandje minder. Ja, vind ik ook. Zeker weten. Ja. Dus ja, ik vind Roermond is leuk, man. Je kan zoveel dingen hier uithalen. Weet je wel. En dan heb je de outlet, hè. Hele Oh, portemonnee ja, ja. naar de piep. Dus ja, het is gewoon hartstikke leuk. Het is gewoon echt tof. Leuke mensen. Je kan dingen creëren. We hebben nieuwe helden hier. We hebben een super mooie school, Nikkei. Dat moet je gewoon zien. Wings. Oh, dat ja. is de Wings, ja. Ja, De Wings. Nikkei, Wings. Nou, Ja. Nikkei, daar hebben we wel een aflevering opgenomen. Hè? Ja. De aflevering Met Bolin Bolin. is daar Ja, dat is opgenomen. echt dik school. In de studio. Ja, in de Want, hey, hallo, welke school kan nou zeggen dat ze een studio in hun school hebben? Precies. Ja, Ik kan ik dat zou, zeggen. oké, We hebben gewoon Precies. een muziekstudio. Daar worden al die muziekjes gemaakt. Ja. Ja, ja. En wat doen Dat we? wil ik echt een keer doen. Ik wil echt een keer gewoon een album maken. Dat kunnen Niet we gewoon doen. één single, maar gewoon een heel album. Dat kunnen we doen. Ja man. Dat kunnen we doen. Ik heb dadelijk alle, Ja. als ik dadelijk klaar ben met mijn examens, ik heb alle tijd, dan gaan wij gewoon lekker een album maken. Kan je- Dan zei je, ga je mee featuren? Wil je feature op de... Dat zou dik zijn! Ja, dat lijkt me echt vet. Ja, toch? Dat lijkt me echt heel vet. Dat doen we. Ja. Dat gaan we doen. Ja, lijkt me leuk. Al is het één track of zo. Ja, nee, Weet je wel? prima. Dat moet gewoon. Dat moeten Ik we moet, want gewoon doen. hoe vaak zeg je dat al? Joël, dan kom ik weer in de studio en dan is het altijd zo... Joël, wanneer heb je nou je eigen teksten? Ja! En elke keer is er gewoon nee, ik heb het niet. Luister dan, luister. Als ik live ga, hè, bij Nikkei, op Ja. The Wings, dan ben Ja. ik live aan het gaan, dan heb ik, laten we kijken, 10 kijkers. Deze gast komt binnen, gaat even zingen. 70, 100 kijkers in één keer. Niet normaal, jongens, echt waar. Ja, dat Deze man kan zingen, maar ik carry. Ha, wat denk je? Het Ja, zou echt een poosje geleden hoor, dat ik... nee, maar je kan echt mooi zingen, man. Je hebt echt goede Maar stem. weet je wat het ding is ook? Mijn muzieksmaak is een beetje veranderd. En daarin valt zingen niet meer echt. Ah, maar Kanye West wel, Jay. Jay, ja, Jay zingt ook veel hoor. Het staat heel mooi op beeld. Oh shit. Wow. Ah, man. Maar Jay, jij bent echt een grote fan van Jay. Waarom Jay. Jay? Waarom Jay. Jay? Is het Jay. J of J? Weet ik veel. Jay, ik vind Jay. Jij zegt Jay, Ik maar zeg altijd maar ook Jay. Jay. Ah, Kan te je veel- West te veel- inderdaad. Ik zeg J omdat Joel J zegt. Ja, maar ik zeg hij- Jay omdat je veel Jay hebt gesproken op het Oh! leven. Ja, niet meer hè, trouwens. We hebben het elke aflevering over Kanye West. Ja, tot Vind nu ik toe niet wel. erg. Echt? Ja. Bijna elke aflevering is Kanye wel. Ik vind het ook niet erg om er gewoon een ding van te maken. Hey, Elke aflevering komt er even een rubriekje. We hebben het nog nooit over mijn muziek gehad. Nee, Wat voor muziek vind jij dan leuk? Alles. alles. Nee, Oh, Kanye? Nee, ik Ook hou eigenlijk wel rockband? van alles, behalve echt van die Nederlandse muziek zoals Suzanne Freek of zo. Wie? Suzanne Freek. Suzanne Freek. Wie is dat? Pardon? Samen daar. Als het dondert en valt de hemel naar beneden, blijf ik hier voor jou, blauwe dag. Fiets met jou mee door heel de nacht. Als jij dat wilt, nou dan doe ik dat. Oh ja. Da, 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 da. Ja, die ken ik wel, die ken ik wel. Ja, die ken ik wel. Daarom, nee, inderdaad. Ja, super. Een blik naar de camera zitten. Nee, stop. Nee, maar echt, ja, helemaal top. En maar toch? luister, wat vinden jullie van nieuwe helden? Oh, gaan we het over nieuwe? Ja, Gaan we dat het wil over ik nieuwe best wel helden Ja, nee, vraag me gewoon doen. af. Nee, maar ik wil even zeggen, zonder nieuwe helden bijvoorbeeld, hadden wij hier nu niet gestaan. Dat is Precies. wel waar. Dan Dat had is ik zeker waar. Ozaia nergens. Joël en ik Dat hebben is waar. elkaar echt, want Joël en ik acteren al makkelijk 10 jaar samen. Ja. Alleen, nou ja, op een gegeven moment ging Joël weg. Ja. En nou ja, toen kwam ik hem weer tegen bij Nieuwe Helden. En nu zijn we hier. Dus het is één happy family. Waarom zet je statief niet gewoon even neer? Maar zo zie je maar weer wat Doordat- zoiets kleins Maar ik heb kan echt doen lijpe eigenlijk. vriendschap opgebouwd door nieuwe helden hoor. Wauw, dat is toch niet normaal Als ik, eigenlijk? nog één, als ik nieuwe helden nu al niet gekend, was ik graag volgend jaar nu niet naar Kid Cudi. Ik heb vanochtend of jij even klein kaartjes gefixt voor Kid Cudi. Hoe duur? Weet ik niet. Oh. Maar je kent Kid Cudi? Ja, ik vind hem hard. Die heeft volgend jaar heeft een concert in Amsterdam. Pooh. Daarom vroeg ik hoe duur. Want ik wil gelijk halen. Volgens mij was het echt niet duur of zo. Ik meen dat de kaartjes echt 40 waren of zo. Serieus? Ja, maar wie gaat er ook naar Kid Cudi? Hallo. Ja. Maar waar in Amsterdam staat hij dan? Ja, wat denk je? Ziggo. Zeker, hij staat in de Ja, Ziggo maar Dome. Oké, als je zegt niemand gaat naar Kid Cudi, dan staat hij in de Ziggo.
Oké, maar ik dacht... Wie... Ik ga stuk. Kijk, Ik ga stuk. het is altijd wel zo van die stress van... een concert, ik moet er op tijd bij zijn, want anders kom ik er niet in. Maar ik had daar gewoon no stress over, want wie gaat er nou naar Kid Cudi? Ja. Genoeg. Kit. Kid Cudi. Kid Cudi. Ik kid je kattie. Dus ik ga met Pepperino naar Kid Cudi. Pepperino? Ik denk dat we nu Pepperino, ja, dat zo noemen we hem altijd. Pepperino. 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 Pepperino per terminare. Pepperino. Oh, ik wil een hapje. Nee. Doe het. Nee, doe het niet. Nee, kan niet. Kan niet. Ja, dat is vreselijk. Ja, dus ja, precies wat jullie zeggen. Dus vanuit Nieuwe Helden hebben jullie elkaar leren kennen. Ja. Nou, en ik heb vanuit Nieuwe Helden heb ik Stille Helden kunnen creëren. Ja, nou, hé, En dat is- De man doet het zelf, vertel! Brand los. Ja, nee, Stille Helden. Ja, weet je, ik zat met José, waren we gewoon lekker aan het praten over allemaal projecten. Ja. En op een gegeven moment zei ik tegen haar van... Moet Ik wil hij ook een- wat hoger anders? Nee, zo is prima. En Maar goed, ga door. ik vertelde van, ik heb ook een hele vette idee en op een gegeven moment kwam ik met Stille Helden. Ja. Zei ze, oh wat vet! Oh, ken jij Tula? Zegt ze tegen mij. Tula, ken jij Tula? Die ken je toch wel, Kensley? Ik zo, Tula, wie is Tula? Ken jij Tula niet? En ik schaamde me kapot. Want Tula was een verzetstrijder vroeger van de slavernij. Oh. Deze man heeft echt gevochten. In Curaçao. In Curaçao, ja. Deze man heeft zo hard gevochten. En ik wist het niet. En José wist het wel. Dus toen dacht ik, weet je wat? Daar gaan we. Ik moet gewoon meer weten daarvan. Dus ik ga gewoon lekker naar Curaçao. Zei ik voor de grap. Ik moet gewoon naar Curaçao, zei ik tegen José. José zei, dat moet je echt gaan doen. En ik zo, nee, je maakt een grapje. Nee, serieus. Nou, dat gaan we gewoon doen. Kom morgen even langs en dan gaan we eventjes een plan schrijven. We hebben een plan geschreven. Uiteindelijk, een paar maanden verder, ben ik naar Curaçao geweest. Super Samen tof. met Dave. Samen met Dave, de cameraman. Oh mijn god, wat een avontuur, hé. En zo naar Dave. Ja, Esso naar Dave. Cameraman. Dave is echt een legend. Heeft ook... trouwens. ik vergeet de naam van de film die wij... Dan blijft het altijd zo. Dat blijft altijd zo. Heeft hij ook geshoot. Ja, hij heeft alles geshoot, hij die heeft man. echt veel Hij is echt dingen. goed. Dave is... Echt ons voorbeeld. Dave, als je dit ziet... Je bent Ja, echt nee, een maar voorbeeld. Dave is echt een hele grote voorbeeld, man. Dave, als je dit ziet, kom in ons podcast. Ja. Zeker, toch. De cameraman. Dan hebben we 3 cameramans We in hebben de podcast. gewoon toestemming van Q om Dave in de podcast. Ja, nee, jullie moeten gewoon een keer met hem meegaan als hij een clipshoot gaat doen. Weet je wel? Het is echt een toffe ervaring, man. Ik ben echt onbewust ben ik zo'n dikke shots aan het maken. Ga door. Oh, shit. Ja, dus ik was met Dave op Curaçao. We waren lekker dingen aan het filmen voor de docu natuurlijk. We Ja. gingen een documentaire schieten. En ik dacht van, oh, wel lekker toch Curaçao. Maar het was zo warm. Je moest gewoon heel vroeg opstaan. Want als je dat niet deed, dan was je gewoon de lul. Hoezo? Leg uit. Ja, het is gewoon warm. Hoe warm hebben we het over? Even kijken, tegen de 30 graden. Maar de zon daar is gewoon heel anders. Terwijl we allebei dezelfde zon hebben. Maar het is gewoon dus anders. toch- ja. maar Dat is bizar, Curaçao toch? ligt in zuidelijk halfrond. Ja, Andere kant ja, van de ja. Evenaar. Colombia. Ja. Waar de cocaïne. Nee, Nee, niks Oh. nee, over maar nee. Colombia. È certo, lo stavito, con la canetta, sorelle, tito, coronto. De Sì. energie die van kwestie afkomt is Geweldig. zo mooi altijd. Dankjewel, Ik dankjewel. hoef maar in één kamer met jou te staan en mijn hele dag is goed. Dat is echt... Nou, maar aanraden, Curaçao, een prachtig eiland voor iedereen. Waarom zeg ik dit? Omdat Curaçao gewoon lekker Nederlands gepraat wordt. Hè? Ja. Je kan gewoon lekker Nederlands, en je hebt zelfs een Albertijn. Oh, Serieus? nou joh. Wist je dat? Gewoon een appie in Een Curaçao. appie in. Ja. Ik wist wel van de HEMA's in Parijs. Ja. Nee joh, ga weg. Serieus, er liggen een stuk of 8 HEMA's in Parijs. Dus dan hoor je de fluitje ook. Chris, doe eens Jij normaal. kan niet sluiten, hè? Jawel. Nee, Ik- doe wel. Oh, Joël. Kijk, daarom was het een beetje bij ons de meme. Het zijn geen... Fluiten, fluiten. Oké. Nee man, dit is het. Ik zuig hem zo naar binnen. Ik ga stuk. Dit is gewoon sound effect. Ik kan het niet. Nee, maar je hebt inderdaad HEMA's in Paris. Dus bij ons was het grapje zo, er zijn geen N-words in Paris, maar Ja? HEMA's in Paris. Ja, dat is gek. Maar zou ik jou ook eens wat vertellen? Ik Nou. ken iemand, of ja, via, Ja. die nu in Curaçao woont, maar die gaat juist om allemaal redenen naar Nederland nu verhuizen. Ook omdat het de persoon vindt het te warm en je zit gewoon meer familie en zo.
Maar snap je dat ook? Ja, zeker. En daarom ben ik ook hier. Ja. Hier heb je gewoon meer kansen en het is Maar gewoon... volgens mij is het ook niet zo'n groot eiland, hè? Volgens mij heb je het ook al heel klein. snel gezien. Ja, dat zeker. Dat 100%. Maar hoe groot is het? Is het echt, zeg maar, kan je in 2 uur van zuid naar Ja, zeker. Denk ik. zuid naar noord? Ja. Ja, Maar het is zeker. meer een langvormig eiland, toch? Ja. Ja. Weet je, het is, je moet gewoon op Curaçao moet je gewoon een huisje hebben. En dan gewoon dat je in Nederland ook een huisje hebt om lekker te werken. En als je een keertje op vakantie wil gaan, pak je je vakantiehuisje en dan ga je lekker chillen. Ga je daar lekker zitten, ja. Ja, toch? Maar echt wonen op Curaçao, Wonen op Curaçao, dan moet ja. ik 80 zijn of zo. Ja. Of 70. Maar hoe heet die hoofdstad daar zo? Willemstad. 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 Willemstad? Nee. Heel veel mensen zeggen Willemstad, maar het is Willemstad. Willemstad. Je moet ook niet Willemstad. Doe eens. Willemstad. Willemstad. Ja, je snapt hem, ja toch? Ja. Ja, man. Ja. Willemstad. Willemstad. En heb je toch allemaal die gekleurde huisjes? Ja, dat is ook echt heel vet om te Ja? zien ook. Ja, dat is echt heel Ik heb mooi. dus een keer gehoord waarom dat is, waarom de huisjes allemaal gekleurd zijn. Vertel. Volgens mij een of van de burgemeester in die stad had migraine. En die kon er niet goed tegen als alle huisjes wit waren. Want dat Oh, kreeg dat migraine. reflecteert licht. Ja. Dus dat hij daar zei, jongens, Dat is best wel lach. doe allemaal... Volgens mij klopt het ook wat je Ja? zegt. Ja, want ik heb research gedaan. Wat ik nog weet, volgens mij klopt dit wel. Ja? Wat je zegt. Oh, Ja. Hier, gewoon een feitje. Oké. uit. Je bent echt een soldaat dat je dit Hier, weet. gewoon even uit hier, zo. Nee, maar echt serieus, vind ik echt netjes. Dank u. Echt dope. Dank u. Maar Weet hoe je, lang- ja, zeg maar. Nee, vraag maar. Nee, Ik nee. ben- Zo'n ik ben algemene kennis hoor, zei, waarom weet jij dit niet? Algemeen kennis, maat. Hoe lang ben je in Curaçao geweest volgens de helden? 3 weken, volgens mij was het. Zo lang? Ik dacht echt maar een weekje of zo. Ik dacht, 3 of 2 weken was het. Ja, dat was echt nodig, want het is te warm. Weet je wel. Dan- maar had je wel ook alles voorbereid? Ik ga dan daar of ben je daar nog Dat was bezig? dus dat ding. We hebben wel een paar dingen voorbereid, maar je kan niet voorbereiden. Een docu is inderdaad heel moeilijk om voor te Ja, bereiden. het is nou. heel raar om voor te bereiden. Dus niet een film, dus een docu. Ja, inderdaad. Dus precies. het is echt anders. Ja, precies. Ja. En we merkten ook al heel snel dat iedereen op Curaçao zijn eigen verhaal had over Tula. Dan kom je in een museum in en vertelt zo'n vrouw dan over Tula. Tula had een vrouw. En dan kom je ergens anders in en vertelt die persoon weer een hele ander verhaal over Ah. Tula. Dus ik heb een docu die ik ga uitbrengen met nog steeds een grote vraagteken van wie is Tula? Dus ik moet uitkijken dat ik niet zeg wie Tula is, maar dat ik gewoon Alle deel. ja open laat, zeg maar. Want Ja. anders ben ik de lul. Dan zeggen ze ja, je leugenaar. Man. Misschien, dat blijkt ook een beetje wat wij doen. In onze film die wij nu maken, blijft het ook meer een hele open titel, hè? Ja, Vind je? heb jij onze film al gezien? Nee. Heeft je Nee, nog- Niemand nog niet, heeft onze film nog Ja, wij gezien. zijn bezig voor Kunstbende met een shortfilm. Ja. Mag ik jou filmen? Jij mag mij filmen. It's jouw story. I wanna film, yeah. Oké. Wij zijn voor Kunstbende zijn we bezig met een film. En die Ja. heet puntje, ik, vraagteken. Oké. Dus wel, dus die puntje mag je zelf invullen. Dat doe ik, ben ik, mag ik, wil ik. Ja. Dus het is echt de bedoeling dat je weet de titel aan het begin. Het is de bedoeling dat je met heel veel vragen de film ingaat. Ja. En juist aan het einde van de film die vragen kan invullen. En het is super. Het lijkt een beetje op die film die we gemaakt hebben met Hoktoen. Weet je? Ja. Dat is een beetje de rode draad, maar het verhaal, er zitten soortgelijke shots in, maar het is een heel ander verhaal wat we er gaan voor hebben. Wat? Dus die zit nu best ver. Hoe komen jullie daarop? Wat was de Ja, trigger? Wat Dat was die zijn we gewoon trigger? gaan schrijven. Ja, maar, Wat was de trigger? maar bij Nieuwe Helden heb ik volgens mij niet meegeschreven. Volgens mij heb jij dat met Pepijn zelf bedacht. Ik meen het niet echt. Oh. We kunnen ook wel dichter bij elkaar staan. Ja, beter. Nou, vertel. Hoe zijn jullie op ideeën gekomen? Allereerste, Die allereerste. die hebben Pepijn en ik toen een beetje geschreven. Ja, En deze, die zijn wij... volgens mij zijn we vooral heel lang bezig geweest wat de outro soundtrack zou worden. Ja. Dat was vooral Eh, heel belangrijk voor ons. Maar toen hebben we gewoon 1 dag samen gehad, waarin we helemaal zijn gaan schrijven. Toen hebben we uitgeschreven. Ja. En toen de volgende dag hebben we hem helemaal geschoten. Ja. Dus in 2 dagen gewoon geschreven Ja. en 2 geshoot. dagen. Niet geëdit, de edit is nog steeds bezig volgens mij. Ja, maar dat zal ook, in totaal zal het ongeveer een dag zijn. Dus ik denk een 3-daags projectje. Een 3-daags projectje. Waar willen jullie uiteindelijk naartoe? Willen jullie er geld mee verdienen of willen jullie bekend worden? Wat is de bedoeling? Willen jullie YouTube... Als het even mag. wat? kunstbende winnen. Ja, Nou, maar serieus, willen jullie dat echt? Ja, dat is ja wel... tuurlijk. dat Anders is moet wel hij het mee. doel. Het is Dat wel het doel. Ja. Ja. Maar Niet je eigen televisieprogramma of... Ja, dat is... als het even kan. Als het kan. Het kan, want tegenwoordig geen subsidie aanvragen. Daar heb je ook wel eens een keer ZOZ-fonds. verteld. Ja, klopt. ZOZ-fonds ben ik voor uitgenodigd, moest ik een presentatie geven. En daar geven ze aan dat jongeren met ideeën langs moeten komen. Want jongeren denken altijd zo, oh, dus moeilijk aan geld te komen. Laat maar. Nee, dus is niet waar. te ver voor mij is... Is niet waar.
Anders neem ik jullie een keer mee. Ik neem hem weer over. Anders neem ik jullie een keer mee. En dan kunnen jullie checken, man. Want er is genoeg geld. Ja man. Alleen heel veel Neem ons een keer mee. Dat is zeker... Want Dat ga ik echt met doen. zo'n dat meen ik. projectje hoor Ja. je altijd, ja, droom lekker verder. Dat is toch veel te Nee, duur. joh. Dus alles kan volgens jou. 100%. Ik had nooit gedacht dat ik op Curaçao zou chillen. Nou, niet chillen, werken. Werken! Ik had nooit gedacht dat ik mijn oma nog eventjes zou kunnen zien. Ik had nooit gedacht. Zij was op Curaçao. Ze woont op Curaçao. Oh, Ja, was ook heel mooi om weer te zien trouwens hoor. Hoe lang had je dan niet? zit ze ook in de docu? Ja, die zit, Oma zit ook in, wauw. Oma zit ook. Oeh, dit is niet normaal, sorry. We waren naar de Biep geweest, Curaçao. En we gingen kijken als we meer konden weten van Tula. Dus wij maakten een boek open. Die vrouw kon ons toe. Oh, hier nog een boek van Tula. Dus wij pakken die boek. We doen die boek open. Slaan nog een bladzijde open. Op een gegeven moment Dave zit te zoeken. Zagen wij in één keer Dave zijn achternaam in de boek van Tula. Dit heb ik op je Instagram story Oh gezien. mijn god. Hoe heet Dave ook? Of kunnen we dat Van zeggen? Dave van Eck. Ja? Hij wist niet wat hij meemaakte. Maar die gast wat hij daar zag, dat was de schrijver van Tula. Dat was de schrijver van Tula. Dus die man van Eck heeft de verhaal van Tula geschreven. Maar kan je dan niet gewoon zo, het had zo moeten zijn dat Maar Dave Tula ook was mee moest? een verhaal? Of dat Nee, echt Tula een was een persoon? strijder. Tula was een slaaf die echt strijder Oh, en voor... hij heeft het verhaal opgeschreven. zeg En maar. hij, ja, Oké. die man van Eck, ik weet niet hoe die verder heet, Ja. heeft het verhaal geschreven van Tula. Dus Tula moest zitten en zijn verhaal doen van waarom hij bepaalde dingen doet. En die man zo, weet je wel. Maar Wauw. zo ziek, want nu mag Dave het doen, Ja, alleen met camera. ja. Snap je? Ja, dat is wel mooi. Dat is- Een paar honderd jaar Ja, later. besef eigenlijk wat Weer er... vast te leggen, maar Dat is echt... Oh, dat is wel wauw. lief, man. Dat Ja, is je hebt Dave moeten zien. Ik heb nog nooit zo iemand gezien. Hij moest lachen, huilen. Alles kwam door elkaar gewoon. Ja? Ja, want je weet niet wat je meemaakt. Je weet Nee, niet wat je tuurlijk ziet. Gewoon jouw Wauw. achternaam staat in die boek. What the fuck? En we waren op zoek naar mijn familie en Ja. mijn Heb achternaam. je ook iets van jou gevonden, of niet? Nee. Oh, Dat is niet belangrijk. jij bent hier wel. Jij bent Ik ben er wel nog steeds mee bezig trouwens. Maar je hebt al vaker de trailer uitgebracht, maar wanneer, nu is de vraag, wanneer Ja, gaat dat die was mijn droppen? volgende vraag. Wanneer gaat Wanneer u komt het droppen? nou uit? Het is toch niet dat we bij Kanye ook, dat je ook alles uitstelt? Ik ben wel een beetje zoals Kanye aan het doen, expres. Ik Een beetje- een beetje hier, een beetje daar, een beetje hier. En Nee, dan niks echt concreet zeggen eigenlijk. weet je wat grappig is? Ik ben een beetje Kanye aan het nadoen. Ja, ja. Want uiteindelijk gaat niemand Toch een hem... beetje hyped opbouwen, toch? Iedereen die... niemand gaat hem zien uiteindelijk. Alleen scholen gaan hem zien. Ah, En ik ga proberen de docu bij de bios te laten draaien. Ja, Ja. man. Maar ik ga hem Doen. niet gratis op tv of gratis op YouTube. gratis weggeven. Nee, Nee, dat snap doen we ik, niet. dat snap ik. Weet je, het is, anders heb je alleen maar haters die gaan reageren. En Ja, maar als je sowieso op zo'n project gaat haten, dan ben je niet goed, hoor. Er zijn altijd haters, joh. Bah. Dus, die heb je altijd. Oké, wat is nu de boodschap aan alle haters? Ja, wacht, kijk even deze camera en dan... Haters in het algemeen. Haters in algemeen? Ja, die dan op zo'n video gaan haten. Van, wat een stomme video. Check yourself. Kijk even goed naar jezelf. Waarom haat ik? Haat je omdat je die persoon niet mag? Of haat je omdat je dat niet hebt wat die persoon heeft? Dat kan ook nog, hè? En niet lopen wijzen, want als je wijst, wijs je 3 vingers naar jezelf, hè? Kijk, 1 en 3 naar jezelf. Dus stop met wijzen, stop met oordelen, want uiteindelijk, iedereen moet gewoon lekker zichzelf zijn. Toch? Wauw. Spoken Toch? bro. Wordt dik. Ja, Ja. eens. Ja, je moet gewoon lekker jezelf zijn. Dan moet gewoon... Joel en ik allebei... Die met die 3 vingers, Ja. die is echt... Oh, dat was allemaal freestyle, ik weet het allemaal Ja, niet. is wel- Ik ben nu al vergeten wat ik zei. Wat zei ik? Wat zei ik? 3 vingers, 5 Ja, vingers? je kan het terugzien zondag weer. Nee, zondag om 12 uur op Oh, ja, zondag? zondag. Zondag. Ah, tof. Zondag. Maar nee, er is geen release date voor... Jawel. 30 juli. 30 Nee, jaar. nee, juni. 30 juni. Is dat jouw Ik heb mijn verjaardag? agenda staan. die gaan we 3 juni is mijn verjaardag. Oh, jij bent jij bent letterlijk scherp! Jij bent 2 dagen na mijn verjaardag. Ja, Dat klopt. onthoud Oh, ik. tweeling. 2 dagen na mijn verjaardag. Ja, jullie Ja. lijken echt op elkaar. Dank je. Man in black. Oh, dat is Michael Jackson, dat is hij. Alleen ben ik... Another one. DJ Kelly! ja man. Nee, maar 30 juni komt het uit. En dan laat ik de theaterstuk zien, want ik ben ook bezig met de theaterstuk. Ja. En die docu ga ik dan Wauw. laten zien. Dat is gewoon een première in de AC of in de Orange. Ja, gewoon allemaal bij de AC. Oké. Ja. Dus hou kaartjes. Nee, ik zorg voor jullie dat jullie kaartjes hebben. Ik ga het fixen. Hè? Dat jullie gewoon Wauw. VIP
Ja, like Kanye en Ja man, helemaal. weet je niet. En dag? Ik ben Jack Black. Jack Black. Ja. Jack Black, dat jullie gewoon daar zitten. En misschien ook leuk om Gewoon daar een VIP, vlog van te maken. ja, man. Van, Ja, man. Hey, ja, Dave zal de aftermovie wil maken, maar... dan Maar kan je met Dave die verhalen gelijk... heb ik ook altijd gevlogd, hè. De backstage Ja, vlog. dat is true. Ja, dat is true. klopt. Klopt. Heb je die al eens gezien? Ja, zeker. Zeker. Ja, je bent eigenlijk al heel lang bezig, hè? Ik ben veel te lang bezig. Als een klein kind, hè? Als een klein kind werd hij al gefilmd, hè? Heb je het filmpje laten zien van je Ja, ma? ik ken hem. Ik ken hem. Dat je met je ma zo... Ja. dat is toch niet Ja, normaal? Mijn vader heeft altijd alles gefilmd Daar hebben we ook inderdaad. op gereageerd in de podcast ook, op die filmpjes. Ja, dat vind ik echt tof. Ja, op die, dat is echt... Dat vond mijn zusje vond dat echt een ontzettend leuke aflevering. Ja, dat is ook een in bed was dat, hè. En luister dan, als jullie ooit naar Amerika gaan, laat me dat weten. Mijn vader woont in Brooklyn en hij vindt het heel leuk om jongens zoals jullie te helpen en om te toeren. Dus Wauw. mochten jullie een keer naar Amerika gaan, laat me dat weten. Woont jouw vader in Brooklyn? Ja, in Dus Brooklyn. jouw Jouw, vader ook bij biologische ons? vader gewoon. Mijn echte vader woont in Brooklyn, New York. He's American. Is een American. Wauw. En dan, Ja. maar oké, wat is jouw stamboom dan? Curaçao? Ik kom gewoon uit Curaçao. Mijn vader is ook gewoon een echte Antilliaan. Ja. Een Antilliaan. Maar hij is gewoon Maar kan die ook niet verhuisd naar de... Jawel, hij kan een beetje Nederlands. Hij zegt, Nederlanders praten zo. Ik zeg, zo praat ik helemaal niet. Dat is wel... Weer. Ja, zo. Maar jouw vader is eigenlijk gewoon zeg maar, een net wat oudere versie van jou. Ja, oh, jullie gaan me zo vet vinden. Echt. Maar ik denk dat jullie mijn moeder veel dikker gaan vinden. Niet dik like dik, maar wel Wel dope. nog. Yo, we gaan wel echt een keer nu we gaan nu wel echt een keer naar Amerika. Ja, maar je hebt ook al gezegd, jij moet ook een keer naar Valencia, want daar woont ook allemaal kennissen van jou. En daarom gaan we die subsidie aanvragen. Ik ga jullie helpen en dan gaan jullie het Gaan we waarmaken. echt een keer op reis. Ik had ook die kunnen Yo, geloven. dit is geen podcast op reis! Vandaag heb ik het gezegd. Hun gaan naar... Waar ben je naartoe? Maakt niet uit, Overal. weg. De wereld! Roll toe. Ah, nee, gaatje. Nee, maar jullie gaan het... Succes Het gaat met lukken. editen. Het gaat echt lukken. 100%. Dit is geen podcast de wereld rond. Wauw. Ik Wow. voel het wel, hoor. Ja, hoor. Het gaat gebeuren. Het gaat gebeuren. Ik Gewoon- weet het zeker. We gaan Jij internationaal. moet wel mee dan, hè? Jij bent dan onze tourguide. Luister dan. Ik luister nogmaals, hè. Ik maak echt geen grap. Ik had ook nooit gedacht dat ik naar Curaçao zou gaan met Dave. Ik maakte ook maar een grapje. En boem, het lukte gewoon. Dus Ja, besef dat is echt, jongens, het kan echt, hè. Alleen je moet het wel geloven. Ja, Dat Wij ja. geloven geloof altijd. jij het? Oh, ja. Ik geloof. Ik Ik geloof ook. geloof. Mag even kijken in de camera. Geloof jij het? Ik geloof. Ik geloof. Ik geloof? Geloof jij? Kijk man. Ja. Oké. Dan Kijk, dan staat hij op footage. Dit is real. Dit is real. Ja, het is echt getting Real. It's Staat getting op real beeld. Het staat op beeld. Het staat Wow. op kill. Dat is een hele Ja. grote ui. Ik heb nog een foto God gewoon. damn! Wat verdorie. Zo doen we die dingen. Ze denken dat de ui is, hè, maar als je hem snijdt... Hou die heel even langs Joel zijn hoofd. Die is bijna net zo groot als Joel zijn hoofd. Waarschijnlijk wel, zou zo maar kunnen. En? Damn! Joel is... Ja, 2 grote uien. Het is Joel zo. Ja man. Je doet me wat ballen. Zo met de poepen doen. Ja, je Perfect. moet af en toe een beetje stampen. Helpt. Dit is wat ik bedoel met Fuse and Energy. Ja. Deze man die... Dit is een geeft hele me originele uien, podcast. is grappig, zeg maar. Ja. Normaal laten uieren... Uien. Uien zijn iets heel anders. Normaal Oh, nu moet ik gaan janken. Ga verder. Ja, normaal laten Gaan we ook nog uien je huilen in de huilen, maar deze laten je lachen. Ja, deze gaan we ook laten huilen, joh. Oh, nee, Deze laat nu, je oh lachen. nee, maar nu gaan we allemaal Nu gaan we huilen. allemaal... Nu speelt deze aflevering. Nu gaat de andere kant op. Een hele andere vraag. Gewoon random gewoon, hè. gooi het. Hebben jullie een vriendin? Nee. Jij wel, hè? Nee, maar jullie hebben een vriendin. Nee. Niet? Nee. Oké. Luister. Oh jee. Oh, hij gaat nu advies geven voor de wijfies. Nee, niet. Jawel. Nee, nou, niet. Geef even advies dan. Is het aan het regenen Ja, trouwens? dus tand toe hard aan het regenen. Maar echt de pijpen stelen gewoon. Oh, heerlijk. Oh, damn. Heerlijk. Je ziet Ik vind het zo lekker. Maar dan moet ik wel in bed liggen. Dan hoor ik zo lekker Heb sound. jij geen dak op voor? Ja, oh, hoor het geluid. Ja, ik hoorde het dus al de hele tijd zo. Oh. Q is een element. Ja, ik vind Maar het echt heerlijk. gewoon Maar goed, maximaal. Q, het advies. Of in ieder geval wat je ging vertellen over meisjes. Ja, ik was aan het twijfelen als ik het überhaupt moet zeggen. Maar, Doe het. We ehm, kunnen wel later misschien kunnen dit editen, hè, in fijn de knippen edit. als je wil. hm?
Kunnen we het eruit knippen? Als Ik weet het niet. Nee, ik skip deze. Beter skip ik dit onderwerp. Oké. Je kan het gewoon, we kunnen hem eruit knippen, dat is geen probleem. Nou, ja, wat ik wil zeggen eigenlijk. Het is gewoon heel simpel. Geniet maar eerst van je leven. Voor je met iemand, hè? Weet je? Waarom? Omdat tegenwoordig zie ik gewoon heel veel jongeren. Die hebben al heel snel Heel snel keuzes maken. Ja. En dat is zo zonde. Het hoeft allemaal niet zo snel. Geniet van het leven, man. Echt waar. Maar wat als jij genieten vindt dat je snel een baby wilt? Dan heb je het helemaal fout. Helemaal fout gewoon. Helemaal fout. Je bent zelf nog een baby. Weet je wel? Nee, maar luister dan. Je moet nog jezelf ontdekken. Heel veel mensen denken dat ze al heel snel hunzelf hebben ontdekt. Maar je moet zoveel leren nog van jezelf. Ja. Weet je, ik begin nu pas alles te leren van mezelf. En ik ben 35. Ja. Ik weet nu dat ik heel koppig ben. Hè? Ja. dat zou ik Ik niet weet- zeggen. Ja, ik ben wel koppig. Ja, jawel. Maar het is goed om te weten wie je Maar niet bent. koppig dat je snel boos wordt of zo. Nee. Ik ken geen boze Quincy. Nee. Dat ken ik nog niet van Maar jou. ik kan wel heel slecht tegen onrecht. Oh, onrecht, ja. Ik kan daar heel slecht tegen. Dan gaat zo'n... Gaat zo'n vlammetje aan, weet je wel. Ja. Maar Jouw sound effects zijn wel echt on top. ja? Ja. Ik vind het zo leuk altijd. Ook met mijn broertje altijd. Oké, let's go. Ja, Weet ja. je wel? Hoe oud is jouw broer? Mijn broertje is nu 25, dacht ik. Als ik het fout heb, knip het gewoon eruit een stuk als het fout is. Toch? Kan niet. Nou, ik heb je... Oh, het gaat ook nog het onweer. onweer. Oh! Ik zet mijn energie af. Kamehameha! Oh nee, he is wounded. Dit is wel... Hoe gaan wij naar huis? Ja. Ik denk dat ze hier nog Waarom even... ben je helemaal nat? Ik kom net van buiten. Oh, zijn er nog dingen die jullie heel graag willen in het leven? Nou, nee, serieus. Bound. Ik weet het niet, Ik man. weet het niet. Gewoon, Ik ben denk nu nog gewoon- te jong om te zeggen wat ik allemaal Ik denk wil. gewoon blij zijn, man. Ja, man. Lekker genieten. Lekker genieten. Wel Groot een, gelijk. een wereld waar ik me geen zorgen hoef te maken over morgen. Als je begrijpt wat ik wil, nu met de oorlogen en met het klimaat en zo. Ja, maar dat Als dat ga je maar niet gewoon- meer... als dat gewoon Sorry hoor, allemaal maar... eens blij Ja. zou zijn. Maar stel dat we nu in één keer een oorlog in één keer afkloppen. Ja. Dat is geen hout af. Dat is- Fuck waar is it. hout? Waar is... Hoe zei je, daar komt er echt een aparte oorlog voor. Zijn jullie voorbereid? Nou, toevallig, ik heb meer voor de fun, maar ik heb zo'n kogelvest gekocht. Het klinkt heel gek, maar je weet nooit, hè? Het is handig. Ik heb meer voor de fun, gewoon voor de fashion. Maar was Ik weet niet, hoe kan je voorbereid zijn op een oorlog? Ik denk het wel. Zodra je gewoon van die blikdingetjes haalt, allemaal van die blik... Ja, maar wat ga je doen? Ja, maar oké, Boontjes en, dat is inslaan. Ik denk, dat is natuurlijk ook een vorm van voorbereiding. Maar in hoeverre Mentaal ook, denk ik, kan je, hoor. zelfs als je weet, volgende week vallen ze het land binnen. Kan je dan een week later mentaal ready zijn voor oorlog? Ik geef je gelijk. Ik denk echt niet. Ik denk niet dat het kan, Ik denk inderdaad. niet dat het iets is waarop Mensen voorbereiden. zijn mensen wel gemaakt voor oorlog? Zit dat wel, is dat... Het is wel iets wat we... ja. Het is wel Ja, menselijk, want anders ja. zouden we het niet doen. Klopt. Ik zie, ja, weet je, Maar oké, dieren kunnen we hebben het niet, niet. kunnen we niet concluderen, hè? Oorlog gaat altijd fout, er is nooit echt een winnaar uitgekomen. Waarom stoppen we gewoon niet helemaal mee? Gewoon het hele concept oorlog gewoon afschaffen. Ja, ik ben voor. Toch? Ja, ik ook. Ja, of als ze oorlog willen creëren, dan gaan ze lekker met z'n tweeën ergens in een hokje en dan gaan ze Ja, maar lekker even vechten. uitvechten. Ja, precies. Maar Weet niet, je? ons niet lastigvallen, hoor. Ja, ik zie zulke gekke filmpjes Maar erbij het zijn ook komen. allemaal gekke mensen. Allemaal mensen die oorlog starten zijn allemaal gekke mensen. Hitler. Nu. Nee, wow. Luister, ik ga Allemaal nu gekke iets zeggen waar je mensen. nooit van mij zou verwachten. Hitler was geen goede man, maar het was een hele slimme guy. Ja, Hij was ik geef je geen ongelijk in. Kijk, ik ben een persoon, Hij was ik wel vind het knettergek. altijd goed om paars te denken, maar ook rood te denken. Want zo kom je samen. Hallo, maar even, hoeveel Joden heeft hij vermoord? Veel. Daarom. Ja, dat is gewoon heel fout. Dat kan gewoon echt niet. Maar Nee. ik heb Snap dat je? nu hetzelfde met Poetin. Dat is ook geen goede man, maar dat is wel een hele slimme spion. Poetin Ja. is een spion. Ja. Ja. Hij is slim, maar Je moet, als je
tot een bepaalde vorm bent gekomen van de wereld overnemen. Of even kijk naar Hitler die bijvoorbeeld Europa en zo had. Het is niet zo dat je dat zonder plan kan. Nee. Weet je moet wel echt iets bedacht hebben om dat te kunnen doen. Ja. Wow, wat een duistere aflevering. Ja, het regent ook. Het Komt er onweer. onweer. Komt er de uien en het onweer? Ja. Maar goed, ik had nog een vraag over Stille Helden. Ja, natuurlijk, zeker. Die voorstelling. Wat moeten wij ons daarbij voorstellen? Hey. Nou, het is eigenlijk heel simpel. Ik ga hem niet te lang en uitgebreid vertellen. Wat ik wil laten zien is, de slaventijd was nooit leuk. Mensen werden geslagen, mensen werden mishandeld. En heel veel jongeren, die weten dat allemaal niet. Die krijgen dat niet echt op school mee. Nee, je krijgt het er wel les over, maar... Ja. Nou zit het zo, mochten ze wel les daarvan krijgen, worden al die jongeren boos. Dus met andere woorden, oh kijk wat ze hebben gedaan met onze voorouders. En die worden dan boos en die hebben dan een bepaalde woede. Maar wat ik wil laten zien, is dat je niet met woede die dingen kan oplossen. Hun hebben voor ons gevochten. Ja, laten wij dan het nu de goede voorbeeld geven en pam, ervoor gaan. Dus wat ik daar in die hele docu wil laten zien, is dat we samen staan we sterk. Ja. En ben je Chinees, wit, grijs of zwart, donker bent, samen staan we sterk. En als we elke keer gaan oordelen over hoe die persoon eruit ziet en zo, bla bla, ga je nergens komen. Ja. Want samen moet je komen. Kijk naar Nederland. Nederland is een land met alle soorten culturen door elkaar. Snap je? We kunnen proeven van alles. Kebab, pizzeria Italiano, stamppot. Ja. Je hebt alle soorten rassen bij elkaar. Ja. Ben je het mee eens? Ja, maar dat is nu hartstikke normaal. Dat we in een multiculturele samenleving En leven. dat is mooi. Ja. Ik vind Maar- precies, ik vind het alleen maar bijvoorbeeld ook hier. Hè, we zijn nu bij het jongerencentrum. Nou, Ja. iedereen is hier welkom. Ja, Ja. Het is niet zo dat je hier binnenloopt en dat je de deur gewezen wordt. ja. Je mag hier komen, je mag hier zitten. Wij komen net binnen toen we op jou aan het wachten waren. Ja. En dan gaan we gewoon op de bank zitten terwijl twee mensen aan PlayStation zijn. En even dan een potje krijgen we gewoon Fortnite winnen. allebei die controller in onze hand geduwd van hier. Ja. Ja. Ga je gang, weet je wel, dat kan. En dat is super mooi dat dat kan. Ja, dat is toch mooi? Zo hoort het eigenlijk ook gewoon, weet je. En dat wil ik gewoon laten zien in de docu en in de theaterstuk. Dat we gewoon samen gewoon sterk staan. We We zijn allemaal hetzelfde. één Ja, Ja. joh. Ja. Als ik jouw kop nu eraf snijd, komt ook bloed uit. Als ik jouw kop eraf snijd, is het agressief. Wow. Je hebt Nee, maar- zeg maar witte eieren, bruine eieren en van die huidskleurige eieren. Ja, Allemaal ja. hetzelfde van binnen. Allemaal hetzelfde. Allemaal hetzelfde van binnen. Allemaal hetzelfde. Ja. Maar Q, jij weet het misschien. Waarom zijn mensen ooit begonnen met slavernij? Ik kan niet eens uitspreken. Ja, het wordt zo erg. het is een soort Kan niet het is een soort systeem, zeg maar. En wat grappig is, ik heb me dus een beetje verdiept. En waar ik ben achtergekomen is dat de slaven uiteindelijk geen slaven meer waren. Maar de slaven gebruikten de slaven als slaven om Oh. te overleven. Dus daar kwam ik achter van, heeft het echt per se alleen te maken met de huidskleur? Of was het ook een soort systeem? Wat eigenlijk tot de dag van vandaag nog steeds zo is, alleen dan in een moderne jasje. Ja. Want wij werken nu ook, maar je werkt voor geld, Baas. voor je baas. Maar uiteindelijk ben je wel nog steeds aan het werk. Dus het systeem is er nog steeds, maar dan op een hele andere soort manier of zo. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Ja, Heftig, man. ja, het is heftig. Het is heftig. Maar, want ja, hoe kan ik deze vraag formuleren zonder dat die heel raar over... boeien. Heb je er, niet per se slavernij, maar meer discriminatie of zo, heb jij daar last van? Och, ik heb dat meegemaakt. Ik heb zelfs momenten gehad dat ik niet eens met mijn banaan buiten durfde te lopen. Omdat ik bang was dat iemand zou zeggen, hé, daar heb je die aapje weer. Kijk, nu kan ik er gewoon om lachen. Maar vroeger was ik was een kleine jongen. Ik vond het best wel eng. Maar huiskleur, ja, dat heb ik wel vaak gehad hoor. Ja, dat is echt vervelend hoor. Dan een oude vrouwtje staat naast je en dan wil je gewoon zeggen, hé, goedemorgen. Voor ik wil zeggen of goedemorgen wil zeggen, doe zo met het tasje. Ja, en dan denk ik van, moet ik haar kwalijk nemen? Of moet ik er wat van zeggen? Of moet ik het laten? Ik denk dan heel snel, laat het gewoon. Maar ja, uiteindelijk gebeurt het weer en dan denk je, en nog een keer en nog een keer Ja. Weet je wel? Maar ja, weet je, ik heb nu zeg maar zoiets van, weet je, het is gewoon wat het is. Hè? Laat gewoon het beste van jezelf zien en dan komt het wel goed, joh. Ja. Weet je? Maar Mooi, man. ik geloof me, het is zwaar hoor.
Ja. Ik wil zeggen, het is zwaar om donker te zijn, maar het is wel echt waar. Het is echt waar. Het is constant moeten willen bewijzen, want je moet je bewijzen elke Dat je keer. niet slecht bent of Ja, is, en dan is het vooral- zo erg? En vooral als je Nee, de toch? taal niet goed de taal niet goed spreekt. Ah. Dan denken ze helemaal van, oh, dat is een Mongool. Of die kan het niet, weet je wel. Terwijl eigenlijk, ja, ik ben een Antilliaan. Ik ben geen Nederlander. Het is toch normaal dat ik geen Nederlands perfect kan? Dat is toch Ja. logisch? Ja, dat is... Kan jij Antilliaans praten? Nee! Moet ik jou nu uitleggen? Nee! Snap je? Dus Ja. Verschilt Antilliaans veel van Nederland? er zijn best wel veel Nederlandse woordjes. Een beetje Spaans ook zit erin. Portugees zit erin. Engels. Curaçao is gewoon één mix kwik-kwak. Maar dat is niet één taal Antilliaans of zo? Nee. Het is meer een dialect. Het is gewoon, ja, het is gewoon alles door Net elkaar. zoals Limburg heeft. Ja. Dat wil ik nog steeds kunnen, man. Limburgs. Lijkt me echt vet. Lijkt me echt vet. Maar ja, 8 jaar geleden ben je naar Roermond gekomen. Daarvoor woon je in Utrecht. Ja. En je bent geboren op Curaçao. Ja, ik ben geboren op Hoe Curaçao. wanneer ben je naar Nederland gekomen? Ik was 5, 6. En dat ding was, mijn moeder die was, dat ga je ook terugzien in de docu. Mijn moeder die had niet genoeg geld om zeg maar mij mee te nemen naar Nederland. Ze kon alleen maar mijn zusje meenemen. Dus ik moest even bij mijn oma blijven. En dat vond ik heel erg. Maar ja, ik wil gewoon mijn moeder mee. Ja, ja. Dus ik moest een paar maanden op Curaçao bij mijn oma blijven. Totdat mijn moeder weer genoeg geld had. En toen moest ik in mijn eentje, dat is geen grap. Ik was toen 6. In mijn eentje moest ik naar Nederland. Ben je alleen gevlogen? Ja, Hoe oud was je krijgt wel iemand naast je die even met je meeloopt. Maar die vrouw die heeft me gewoon een pak kaarten gegeven en dat was het. En me begeleid waar ik heen moet lopen. Maar verder is Een pak kaarten, gewoon echt. gewoon speelkaarten? kaarten. Ja, speelkaarten om te spelen in het vliegtuig. Dat was het. Hoe lang is het vliegen? 9 uurtjes. Oh, damn. Maar ja, weet je, Als 6-jarig jochie. ja, maar ja, dat is echt niet normaal. Oh, weet je Niet dat normaal. nog? Weet je die vlucht nog naar Nederland? Kan je daar iets van? Niet, nee, ik zeg eerlijk niet precies. Nee. Ah. Maar ik weet wel dat ik met mezelf kon spelen, om het zo te zeggen. nee, niet zo. Nee, niet zo. Maar ik ben iemand, ik ben heel hype toch, heel druk. Ja. Dus ik kan, met kleine dingetjes kan ik al gewoon, kan Ja, ik ja. al iets creëren, Leukste zeg maar. ding, ja. Dus ja, toen kwam ik Wauw. Nederland aan en ik zag mijn moeder, mijn broertje zag ik. Ja, natuurlijk heel blij. Weet je wel, dat was gewoon super vet. Ja, in Nederland, ja, dat was... Kom je in dat gouden natte land aan en dan... Ja, super, ja, ik vond het wel echt mooi. ja? Ik vond het echt vet. Dacht je, ik mis het niet, maar home. Nee, dat is Maar gek het is eigenlijk, hè? niet zo- Want Ja. sommige mensen hebben dat wel. Mijn vader is daar bijvoorbeeld bang voor. Die denkt van als hij bijvoorbeeld naar Colombia gaat en er vandaan komt, dat hij dan wil blijven. Mm. Maar heb jij dat niet toen je op Curaçao dat je echt zoiets van misschien dat ik weer hier weer terug naartoe wil? Nee, helemaal niet. Gek eigenlijk, hè, als ik er zo over nadenk. Ja, Nee, helemaal niet. Ik vind Voelt dat voelt het ook echt als thuis of ook niet? Ja, dat wel. Dat Voelt wel. echt als- Het voelt alsof het een plek is waar ik zeg maar oplaad Ja. en weer terug kan gaan naar Nederland, zeg maar. Snap Want je? je gaat wel echt af en toe naar Curaçao gewoon op vakantie, zeg maar. Ja, zeker. En dan kom ik met heel veel energie terug. Ja. Dat is echt heel veel energie. je gaat soms, dan ga je ook al langer toch? 2-3 weken of zo. Ja, zeker. Dan heb je gewoon meer zo'n huisje toch en dan gewoon met wat vrienden. Ja, precies, inderdaad. En Ja. langs oma, weet je wel. Ja, dat is echt heerlijk hoor. Het is echt, en het water daar ook, het is gewoon magic. Weet je, Ja. kennen jullie Asje? Asher, De zanger? Die heeft laatst Dat was opgetreden bij de Super Bowl. Ja. Asher. En die komt nu Hij 3 was, keer naar Nederland of ja? zo. Oh. Ja, die staat Oh. volgens mij 3 dagen achter elkaar. Of dat was Jason Derulo, een van de twee. Nee, Asher komt ook volgens mij inderdaad. Derulo. mijn Ja, moeder is daar Asher die helemaal fan komt. van, Maar dit ja. is, ik heb er laatst vandaag gekeken, €110 per ticket of zo. Oh ja. Is jouw moeder fan van Asje? Ja, maar ook van Lionel Richie en zo, die vindt dat helemaal geweldig. Keihard! Ja. Ja, moeder is hard. Nee, maar in ieder geval Asje, die was op Curaçao en die zei ook in zijn tweet van Curaçao is een magic eiland. Magic Island. Een magic eiland, het geneesje zeg maar. Wauw. Maar dat is ook echt zo, want vroeger deden de mannen zeg maar die de slaven in beheer hadden, hun kwamen naar Curaçao om zeg maar beter te worden. Curaçao had je fruit, had je allemaal kruiden en met die kruiden konden ze zeg maar overleven of beter worden als ze ziek waren. Ja. Ja, dat is goud hoor. Maar dat ga je allemaal terugzien in de docu. Ja, ik ben echt benieuwd. We gaan het echt, zo benieuwd naar die docu. Die trailer is ook wel echt goed hoor. De Echt trailer is echt... Ik heb de trailer en toen die nog niet eens af was, toen heb jij mij Ja, laten zien. klopt. Toen was hij al ziek, zeg maar.
Ik voel wel een bepaalde druk. Ja, toch dat je toch moet Ja, presteren? ja. Of faalangst? Nee, toch? Kijk, Maar het ook is van een beetje een battle nu, hè, want Dave edit en ik moet het presenteren. Dus Ja. als Dave zijn edit daar zit, moet ik mijn presentatie... Ja, zie je ook daar zitten. Juist, snap je? En ik moet alles nog inspreken. Dus hij is nog niet echt helemaal af. We hebben alle shots, maar ik moet alles inspreken. Want in Nederland heb je ook nog wat gefilmd, toch? Of niet? Of is echt in alles ieder op geval Ja, wel alles in op Curaçao, Oké. ja. En op Schiphol. Ja, Dus, nice man. ja, het wordt een hele avontuur, man. Ik ben super benieuwd. Ja, ik ook. Ik kan niet wachten. Sinds dat je dit project überhaupt hebt aangekondigd, zit ik echt al met Ja. knikkende knietjes te wachten. Ja. En wat ik altijd zeg, bij elk project probeer ik iedereen bij te betrekken. Bij elke project die ik doe. Van Ja, maar stoep ook tegen hier, alles. als je dat ziet bij Stille Helden en zo, dat zit iedereen gewoon bij, weet je. Ja. En laat het ook een les voor jullie zijn. Mochten jullie iets doen, probeer andere mensen bij te betrekken. En niet alleen Maar aan dat hebben jezelf we denken. natuurlijk ook bij. Vanaf de eerste podcast roepen we al dat we Quincy willen. Ja, Dus echt, jij bent letterlijk in Ja. aflevering 1, de eerste die wij zeggen, die gast moet zijn, ben jij. Ja, tof man. En Dus ik- 12 afleveringen later, Het moet zo zijn. het zegt moest, altijd. en het, ja weet je, Ja. het is zo anders dan normaal. Want normaal Ja. zitten we ergens en nu Ja, heb ik precies. zelf ook een camera vast, Ja. dus het is echt... Hé, maar één ding, jullie gaan het zo en zo maken, man. Jullie hebben zo een zieke combo samen. Zal ik je eens wat Echt vertellen? waar, ik zweer het, man. Ik zit met zo iemand in de klas en die zegt: Joël, stop met dromen. Stop. Wat? Joël, ja. De hele tijd. Joël, stop ermee. Het lukt niet. Stop gewoon. Gebruik dat als jouw motivatie, zou ik zeggen. Ja? Ja, zeker. Maar daar heb ik jou toen ook wel eens What doesn't doorgestuurd. kill you makes you stronger. Ja, zeker, man. Die zei: nee, Joël, je maakt hem niet. Nee, je bent niet. Nee. Dat is het moment dat je het juist gaat maken. Mij is ook gezegd van Quincy, jouw Nederlands is echt kakka. Je gaat nergens komen. Nou, zie waar hij nu maar staat dan. mijn dread weer Ja man, het was echt, het heeft echt geholpen. Het heeft echt geholpen, want iedereen kan het maken. Alleen je moet het gewoon doen. Je moet Ja. het er zelf naar maken. Ja, je moet het gewoon doen. Gewoon Echt doen. waar, het is echt gewoon... Dat is de enige wat je moet doen in het leven. Doen! Wanneer iets Gewoon ingewikkeld is, het moeilijk is, gewoon... Doen! Gewoon die stap durven Ja! Zet de gewoon, stap. Gewoon! Terugspoelen. Doen! Ja. En als het fout gaat, dan is het niet erg, maar dan weet je wat je fout hebt gedaan, dan kan je de volgende keer beter doen. Ja. En je leeft maar één keer. Één keer. Waarom zou je niet alles uithalen? Waarom zou je niet alles uithalen in je leven? Waarom zou je je niet uiterst geven? Waarom zou je dat niet doen? Waarom? Voor wie? Voor wie? Voor wat? Weet je wat erg is? Wanneer iemand ziek wordt, of wanneer iemand overleden is in je familie, dan pas gaat er een knopje los. Dan denk je, Ja? oh shit. Heb je dat niet? Dat als iemand van je familie Ja, maar overleden is, dat je ik denkt van, zit nog oh. niet op dat punt. Dus. Nou, Nou, ik moet wel zeggen, 2 jaar geleden is mijn oma overleden. En dat Mhm. was ook wel echt zo, dat dan opeens toch echt dichtbij komt inderdaad. Ja, mijn oma is ook 2019, Nee, mijn oom. vlak voor corona. Mijn oom. Jouw oom, mijn oma. oh. Oh, zo, ja. Vlak voor corona is ze overleden toen. Ja, dat was... ja, maar dat is wat je zegt, dan komt het, want je hoort het Dan altijd komt het van heel andere dichtbij. mensen. Mhm. En dan opeens is het zo van, oh boom, familielid. Ja. Ja. Dat is echt wel vreemd. Ja, het is niet leuk, maar het hoort bij het leven. Dus ik zou zeggen, gooi alles wat je hebt. Laat mensen maar denken wat ze willen. En als je wil dansen, dan ga je lekker dansen. Als je wil Gewoon zingen lekker waar iedereen bij is, dan doe je het lekker gewoon. En op een gegeven moment als je het zo vaak doet, dan komt er echt iets los in je. Dan ben je echt aan het genieten van het leven. En niet voor iemand anders. Ik zeg altijd, laat je leven niet leven door een andere. Ja. Wow. Wauw. Echt waar. Ja, mooi. Maak je die eigen staat stijl. erop, die staat op 2 camera's. Echt? Ja, gooi je ook gefilmd. Dus, Die wordt achter je ook nog. Ja, sterk. allemaal angles. Joh, zullen we hem... We zijn al bijna 50 minuten Ik aan vind het dit een opnemen. ontzettend sterke aflevering. Ja, Ja. al bijna. Oh, chips. En je hebt alleen maar, zeg maar een paprika, een champignon en wat ui gesneden. Dat is- Oh, chips. Doe jij dat maar een uur? Nee, maar het is gewoon te gezellig. weet Ja. je wel. En dan wil ik gewoon niet zijn, wil ik gewoon met jullie praten eigenlijk. Dat is het gewoon. Nee, Dan, jongens, jullie gaan het maken, man. Ik geloof in jullie. Thanks bro. 100%. Thanks bro. Much love. En als het niet gaat lukken, dan zorg ik ervoor dat het lukt. Even die connecties. ja, ja, eigenlijk wel. Als ik even... Kun je wel afsluiting even zo naar de camera? Ja, we sluiten hem even af. Ja, zo. Met het, Dus dankjewel voor het kijken. Dankjewel voor die het... ui, die voel ik wel helemaal. ja, ik voel hem ook. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Dankjewel. En Oh ja,
Nog Ja. sorry van de carnaval Ja. uitspraken. Even snel dus door. Dankjewel voor het luisteren, kijken en dingen naar ons gezeik. En dan heel graag tot de volgende keer. Hey, Houdoe. Cam, later hè. Houdoe. Hoi. Ik ga verder. Joel kan nu extra toe. GTA.